In juni schreef ik me in bij de Kamer van Keephandel. Als ik dwaande ben met het opstarten van mijn eigen bedrijf, bleven de rekkens haar opstapelen. Hoe los ik de financiële crisis op mijn eigen bankrekken op? Wat nou op de wasmachine stikken is en de beurs leeg? Een oplossing is ruilhandel. Let's Leeuwarden is een club die deze wijze van handelen wat makkelijker maakt. Ik meld me aan bij Kootje. Hoi. Let's staat voor Local Exchange and Trading System. Het is een lokale economie. Er zijn altijd initiatieven om naast het grote geldsysteem plaatselijke economieën op te zetten, waardoor je niet zo afhankelijk bent van die grote economie. Als jij de verslaggever bent, zou je kunnen zeggen, nou, als er een feest is, wil ik wel eens foto's maken. Of je zegt van, nou, ik mag graag stukjes schrijven, ik wil wel eens we hebben net een feest gehad. Nou, als we jou daar uitgenodigd hadden om dat te verslaan. Ja. Daar krijgen we punten voor en dan kan iemand mijn wasmachine voor repareren. Ja, daar krijg jij dan die tuinen voor, die munteenheid die we hebben. En jij kunt jouw tuinen weer uitgeven aan iets wat jij nodig hebt. Bijvoorbeeld iemand die jouw wasmachine maakt. Nou ja, heeft u nog een klus voor mij? Ja, ik zie hier een mail van Greta Hielkema uit Menaldum. Zij wil haar keuken opknappen, dus je zou je daar aan kunnen melden. Kan ik nu heen? Daar kan je nu heen. Ja, dat is een... Oh. Nee. Wat krijgen we nou? Die. Oh, De muren. niet de muren? Nee. Oh, wist ik helemaal niet. Ja, oh god, oh god. In ieder geval wel een kleur hebben, want het is dat triesboeten. Dus dan fleur ik mezelf een beetje op deze manier. Ik ben toch wel heel wat de mensen die wat idealistische ideeën hebben. Om de wereld wat mooier te maken in mijn zin. Om alternatieven te zoeken, hoe het oors kent. En dat de wereld net alleen maar om jou draait. Maar mij persoonlijk is dat eigenlijk wel het voornaamste. Net dat ik nou een soort jild heb en dat ik net. Maar is het dan ook een beetje een geitenwolle sokkenclub? Nee, vind ik net. Ik denk dat er van alles wat bij zit. En die geitenwollen sokken van vroeger, die bestaan volgens mij net meer. Die rennen alle keer die mooie pakjes in terug. Ja, dat weer bij toch. Heb jij geitenwolle sokken, Chris? Nee, niet het. Nee. Ik denk dat er van alles wat tussen zit. De jongste is een joggentje en de oudste is 80. Leuk hè? Voor een oerke schildering bij Greta krijg ik 20 tuinen. En die 20 tuinen jou ik onder letslid met 2 rechterhand die mijn wasmachine weer draaien liet. Reparatiekosten binnen dus €0.